komen bij alweer een aflevering van een Fries Campijskind. Alweer. 2 dagen achter elkaar. We gaan een heel speciale gast hier. Je hebt hem net, want die wou net filmen worden, maar daar had ik geen zin in. Die snapt er ik net een keur voor. Maar stel jezelf maar even voor. Hoi. Ja, dat is een uitstekende voorstel. Hey jongens, dit is de OG pakjesroeker. Echt. Hij komt maar gewoon in beeld, als je young bent. Ja. Nou, Ladies and gentlemen. Ja, oké. Doe wist dat Jan de dik iets in, dus... Ja, nou, mooi voor hem. Ja, ik hem wel. Dat snapt iedereen hier, maar dat is altijd. Al die boys, die hele 10 subscribers in misschien die sjorren dat en die denken, ja dat klopt. Die haast ook maar. Nee, oké. Dan gaan we gewoon niet rijden. Oké, goeie intro, maar wie had dus ik kaartjes. Ja. En ik heb jouw boxen gekocht, want ja, werming hè. En ik had het al even uitpakt, zodat we even er snel doorheen gaan. Let's go. Ja, de pijs maar een uitpakken worden. Ja, dat wil je. Grote kaarten, leven uit de zien. Nou, dat had er hier interesse. 2 Infinity en... Komt-ie. De eerste. Wat de fuck is Ah, de Dark Lord, Dark Lord, die woest toe. Ja, die voel ik. dat Ja, dat past me wel. Een Herald. Wauw. Malefic. Pop. Watch Giraffe. Pop. En DDD kaartje. Nou, ik ben in ieder geval blij als die spools waar ik iets aan ga. Ja, ik ga hier helemaal niks op. Voor de rest is het wel echt skiet. Wel, ik ben er dus toezien was nadat ze unpacked ben. Ik ga weer trekken even doen. Nou, wat vond je ervan? Geen maren. Zie je matig? Ik bedoel, deze had nog wel leuke aard. Als je altijd al matig vindt. Ja, dat is de beste kaart die erin zit. Oh zo, is dat Nee. de beste kaart. Wat- Zo, Dat is deze maar hard, jongen. Echt een Zo, middag deze aan check. Deze check is goed. Oké, dat kan ja, troep. MST. Dat is een goede reprint, die heb ik echt wel helder. Malefic, denk je. Oh ja, maar. Oh ja, mijn Emperor. Is die al En zo? nog een Malefic. Is die Oyama Emperor al zo? Ja, Was twee Oyama monsters zo broeken? Even, maar. Al hier size gate. Oh ja, maar we er net bij bro. Oh ja, groen, ja, maar daar gewoon. Ja, wat had ik vroeger net gehoord? Celine. Die is nog wel wat Dat is een mooie burger. kaart. Die is nog wel wat burger. Vanity's Ruler. Nog een Malefic, denk je. Ja. En. Crab. Juist, hier is het commentaar bij mijn pijs. Maar hoeveel pijs ben we nog in? 3. Ja, we hebben 3 hoor. En dat nota is echt hyperjank. We moeten gewoon even needle fibers en further anaconda spoelen. Dan ben we tevreden. Hey! Alternate art Kagari. Hebben we nou net zien trouwens? Nee, hebben we nog net zien. Magic formula. Woehoe. Card of Fate. Dat begint nota wel echt niet unboxed te worden. En een dingetje. Nog Maar wat is dit van me? normaal pijs in deze. Dit is, je had het verrast het net snapt. Dit is het minste wat prijselijkheid. Dit is wel door Ik kan letterlijk al mensen wat rijden. Dus dat is wel goed. 5-headed blink. Die is lol, maar net volle werk. Reptilian gevaltje. Lockdown. Cerebus. En Hollow Giants. Nou, nog één. Dan nota aan Oké, nee, maar even serieus. Nog één pack in deze box. Dan nota aan euro wel waarde. Dus van dat dit uitmaakt, maak je die kruisstraal denk ik zelf. Je mag nog even een goed kaartje zeggen. Ah, die kent box kent uit. Ja, Nou, de box kent uit. Ja, het kent ongelooflijk. soort van uit. Ja, ik heb 24 per box, joh. Maar hier is toen dit al net voor mij al. Ja, maar deze is 24, dus deze box kent uit. Waarom voor? Maar ik 2 broeken. Haha, ik ben belierd. Nee. Iedereen vindt het een mooie kaart. Je had een mooie kaart? Die is echt de orde de tering. Scam die ik uit mijn huis. Die is wel oké. Ja. Hij is Sambira de En, Dark en Mario Kutai. Zo, Die nou, zitten in het één Labrador mooie kaart Nightmare. jongens. Wij zien Mario Kutai en Sambira in. Structure deck Joey of zo. En de views dat dingen die zei het zien staan er maar geen monsters meespelen. Pretty much. Lang verhaal wat. Goed uit. Oh, Cyber zijn. Sambira in de XP. Ja, zei. Oké, we gaan naar de volgende box. Best. Tenzie link. Weet ik goed. Weet ik het? Doe haar tensies. Teken hè? Ik denk dat het goed van met link voor jou wordt dus. Abyss Echo. Een hyperkatie. Witchcraft. Hyperdirector. Hyperkatie. DDD denk je? Hyper.
Prima. Van de King of the Skull Service dijkje, die Die White ene Man. kaart is mooi. White Man is een mooi kaart. Wat, die White Man? Nee, die chick. Weet ik nou goed die dingen hier, hè. White, Die Witchcraft. Witchcraft. Mooi kaart. Ja, Witchcraft. Fucking wee. Ah, ja. Wie ga ga je best aan hier die bitch die zo alleen mooi vindt? Je Ja. doe haar zijn medestander van. We for life, je weet. Ja, lanceer dit op miljoen uit ontdekken. Leuk. Ik ben zeker weer nog Ertel. Ik ga die eerst maar weer prussen. Kom bij ons met Wat is dat dan? Wat juist te bespreken. Cubic troep. Oké, dat is wel van mij heb je al, maar Jee. En swap for us. Flappy boy. Mooi kaartje. Dat is de mooiste kaart in de hele Ik heb wel het idee dat Ik vind steeds het de wel eerste kaart, steeds Ja. maar van de pack, dat maar dan Kan de het beste weten. kaart werden, steeds maar. Als dat hem net is, dan Ik had het dan idee echt dat- ik al die meuk. Ik heb het idee dat de lijsten gewoon goed werden, maar Nee, de eerste. de lijsten winnen ook wel swapvragen. Die swapvragen gewoon. Ik speel je kikkers die altijd, by Dus- the way. Stel in deze logic, maar dit echt een dikke pauper pack wezen. Zoek hè. Had die kaart nou. Mooi kaart. Nou, Ja, dit is wel dit pauper, is ja. speelt. Wat valt me die Salino Wel wel pauper. terug, maar. Pauper. Oh. De logic klopt wel, want het is echt al die jank. Die ook? Welk dit? Die? Nee, dat is al jank. Euro? Hoe is dat ook? Euro? Nee, dat ook. Die doet net van euro. Dus Mike was op zoek naar deze homo die hier voorop stiert. Ja, een stuk of jouwer. Met Dolce, denk je? We hebben bloed in een perm. Ja, nou, die hebben wij een fanboy. Ja, maar maar doe je neem voor maar wie, een- man. Neem maar een mij naar de wc en Ja. druk die maar even af. Oké. Je bent even Ja, bezig. kaartje. Nog een Ah! Oeh. Een Prachtig. Kasper. Nee, was die bol. En meer jank. Die anima, die had ik trouwens nog net polsje. In net een enkel filmpje. Ik ga misschien 3 filmpjes zien, maar die er link geweest. Als het gewoon 2 keer uw eigen film doen. Ja, Hij doet niet met me. ik zit al aan de goede kant. Hè. Zelf draai ik in. Nice! Maar die zag ik zelf. Dus ja. dit is heel sterk. Die zachtste toe. Heel sterk. Ja. Ah, eindelijk. Gay. Oké, bro. Ja, Nee. dit is gewoon geen commentaar. Niks je nadeel van, Ja, niks je nadeel van de homo community. Maar zeg samen even homo's. Dus Slaat het is homo's. goed of zo? Nee, het is Mag ik dat het is zo zeggen? Nou, demonetized, dat snap ik nog wel. Ja. Ja. Dit is gewoon zwier hetero van die. Ben ik nog gay? Wat? Wat is dat? Ja. Ja, ze samen skirt. Oké, en ja. Malefic. Die Malefic shit wordt eigenlijk niet in. Laatste pack van de box. Ken de box uit dat nota? Nee. Union Want de Carrier? Union Carrier is rond het 10. Dus we gaan dan goed kaartje nodig. Wat is het? Troep. Maar Cassie, heb ik nog niet Tuurlijk. gezien. Hey, die hak nou naar. Golden Castle. Hey, zit die in? Oh, Nee, die zit er net in. Haast net jong. nou, dat klopt wel. Zo snel gaat het wel. En Zombie World. Zo. Wat ben je dit van reprint hier? Ja, dat is net raar. Nou, Oké, volgende box. MST, ja. Compulse, Zombie World. Ja, oké, die MSC Die Magic Compulse Force, Play, daar is wat ook dat- die Zombie World snap ik nog wel, want Dat- zombies doet iets of zo. Dit is Nou, de die volgende Magic box. Formula van Dark Magician dan. Nog een Mike, Cassie. Erectiepil. Erectiepil. Je had het? Die- Van de bitches. die- Ah, die moesten naar broeken. Die had ik van dino's. En het is een reptile. Danny op Jelta en Nee, Kuiper, hier die ben kennen ik aan het ook al volgen. vinden. Die halen bij de Dino Boys. En van Pilm, want ze wil graag buff en erectie had. Ja, dat is ook voor de hele Dat Jelta een erectie had of Kuiper. Beide. Ja. Kuiper, you know to be true. He shot it done, hè. Infinity. Ja, Kuiper is al kap na 4 minuten in het filmpje. Wat een dik, die snap ik net. Ja, Ik die weet appt wel aan, wat het is. die appt aan wij van wat binnen de pools. Formula. Kijker. Speedroid. Paleotroop. Nee, is oké. Wow. Iets. Eh. Wat doet dat ding? Ik ben nog steeds wel door. Ik ging je make, maar. Hoef ik net te weten. Dat wordt aan de kant uit. Ja. Dat nota was zeer matig tot weinig tevreden. Nou, ik ben wel tevreden door die Union Carrier en door die Predaplan link. Voor de rest is het best wel jank. Gin en perms. Geen in perm staat nota. En nog steeds, hè. Dit is een Rose Bell. Hier gaat Plant. FCK boy. Celestial. Starfire. Troep. Zes maar zo'n pack los in een winkelkeepje. Dat is in je pack hebt en dat is dit. Ja, maar ik denk dat ze deze packs los verkiezen. Oh, bij de kind doen ze dat vaak, want dan haken ze een box hier en dan kepen ze daar los. En dan dat is een vregen beetje ze- tins, ik En dan altijd. vregen ze €10 van pack.
Wat zou ik even doen? Ik zou zeggen dat ze hier gewoon 4 de pack vervreden. Maar ja, als dan Sam pack heeft, dan krijg je echt in de kont. Dan ben je heel tevreden. Komt er. Wat is dat? Ja, echt geen idee. Dit zou ik aan het juist. Vet artwork trouwens. Had ik aan het juist, jongen. Een familiar processkaart. En Cubic. Voor de weaves onder u, ja. Ja, ik zei het, kijk. Gewoon mooi. Had ik hier net al 60 van. Ja, daar had ze wel echt hard Oh, van. de raad, joh. Maar die ene kaart komt bij waarom. Magic Mijn Formula. errata, die Maar ik ken deze net terug naar 60, maar dan had ik er 60. ik ben voor. Ik ga Ja. zeggen. Koning. Wel leuke artwork, dat. Het is een boek maar een slaat, maar oké. Ja, weet. Ik haal zo'n boek mee naar art, die altijd van business. Wie trouwens wel dat Doe een van fles doe maar drinken niks. is, dat is voor de hele dag. Hè. Het is gewoon, als het op is het gewoon op. Was wel een kraan, ik ga erbij gaan rollen. Kom goed. Ik bel je aan eerst iets. Ik woon aan meer. Sluit me al. Nou, geen Union Guard hier. Nee. Oké. Oké. Ja. Ik won misschien? Jongens, wat een meukbaar al ja. Weinig om tevreden om te En worden. nog een Wat hey, waar zit dit ding eigenlijk op? Is die iets weg? 12 zou zijn weer dan? Ik heb geen idee. Volgens mij is het een van de minder dure kaarten. Oké. Vooral omdat Overraptor als het duur is. Zie je een betere Overraptor reprinten kan. Die zit op iets van 4 euro of 4 euro of zo. Dezelfde pil reprint. Nou, als je die pil, originele pil, die toen zo'n de 15, dus ik snap wel dat ze die zonder Die ene komt wel uit trouwens, die level 1 dino. Oh, die wil ik. Armatal de Star Leader Dragon. Ik heb werkelijk geen idee wat dit is. Hij kost ongeveer 30 cent. En wat er doet is, hij specialt in uit Water Hinderpoint uit Hollandwij. Hetzelfde level. Dus als het breekt in Dex als min Dex, dan kan je misschien nog eens een keer een Lightfall kaart uit de Hollandwij krijgen. Zo. Ja, min Dex bereiken. Nou, kraken. Zwaar vraag. 3 swapvraag. Als je jouw boxen keept, is het altijd 3 swapvraag. Roosjes. Guaranteed. All giant. En die. Alweer die best. Ja, maar even serieus. Jouw Jelte Ik Dek vind heeft Jelte hiervan. een mooi kaartje. Jouw Jelte diamond in je phone. Dit Kan is er een even mooi van. kaartje. Prima kaartje. Is dit full weep of is dit half? Even zeggen, hè. Wie dit Snap nou? Wie dit nou? Nee, al, dan maakt de tweede pil, box? dan maakt de pil erbij. Dit is al de tweede box. Oké, wie bent nou eigenlijk weer de laatste box al? Maar tot value tot nou dat 2 Union Carrier en Anaconda. En dan houdt wij de bal. Ja, dus dat is 44. Op jouw boxen wat tussen de 100 en 120 zal zetten. Is net heel goed. Ja, ik heb 100 jong, dat moet er nou nog wel wat vallen. Die is goed. Die is 5. Ja, die hier ik. Ik verbaasde me door. Het is het Jubi. Ja. Ja. Oké. Beethoven vader, die andere wordt. Oké. Oké. Fucking om ja, maar ik ben ook al tevreden. Ik ben ook tevreden met alles, ja. En een alien ding. Ik ben bang dat die dubbele in pump dan heb ik ingezet. Nee, you don't say. Nee, dat idee heb ik echt. You never know. Dat weten we nou. 4 packs? Feedbacks. Ja, sneller dan juist heb ik het idee. Wij die Charlie Awakening, kaart. Denkje. Blackwing. Die hoeden echt net een reprint. Die hoeden echt net een reprint. Wij zijn kaart. Ik ben er nog net in komen in deze packs. Nee. Harold. Meuk. De 2 level 10. En nog een keer meuk. De geweldige En superpoint. Mars Judgment. Heb je hem zo vaak? Waardoor dat ding? Ik ben ook nieuwsgierig wat het doet. Doe Chris net zijn. When your opponent special summons a monster, destroy it. Then you can banish 5 zombie monsters from your graveyard. And if you do, special summon 1 level 7 or higher zombie from your hand or deck. Redelijk specifieke kaart, hoor. Ja. Nou, maar het is een you can, dus als het zinstaande special destroyer, dus een trappel. Zo! Tenzij je dus meer dan 4 zombies in die graaf had, dan kan je mee. Ja, nee, ik zie potentie van niks. Oké, volgende. Legionnaire is duur. Ja, is die om de 12 euro. Fjouwer, ik. Ik hier heeft op 2. Hoe is weer janker als het origineel mooi van. Nou, die is ik mooi, hè. Gewoon echt waar, een mysterie. Ik hier lekker Cubics, jong. Nog een cijfers. Nee, kan ik nog. En een powerring. 3 packs. Kijk, tot nota is het best wel jank al, ja, zeg maar. Dus ik maak nog wel even op. Vergeleken met wat ik hier is heel bot Of jank. zo? Of een needle fiber. En een perm is ergens rond de 15, dus Ja, om die nou nog te redden is wordt 2 needle fiber nodig.
Zou net gebeuren. Nee, kijk aan. Nog een wedstrijd dan. Je had er bij Fapping. En White maar. Om brudden vertellen. Verder vertellen. Die Anima, zullen we echt naar daar, hè? Is Anima eigenlijk wat burg? Tolle is. Oh, echt? Ja, Op periode kost ik iedereen is bang dat Instant Fusion hoofd krijgt. Jongens, wat een meukbaker hebben we al, ja. Oehoe! De verkeerde draken we. Ja, jammer hè. Nog een gigaplaat. En wij zijn Oké, homoseksueel. leg de pack. Nou, je mag wel even een knap kaartje inzetten uiteindelijk. Als de vaste kaart in New Logic, als de vaste kaart kut is, dan is de jouw pack. Dan heb ik het. Nog een jongen carrier. Nou, Ik ga geen. Ik ga rijden. Oké. Nou ja. Nou ja, iedereen die een Union Carrier nodig heeft. Oh, dat is nou woe. Double pill. Oh, en pil. Dat kan echt ik ding. En een app is echt dan. Oké, even een snelle recap. 3 Union Carrier en een Predaplant voor de Anaconda. Dat is tenminste het meeste werk. Dat zit rond de 54. Cyber Van de rest- Emergency 4. Ja. Kees Dragon al even neer. 4. Dus ik denk dat we ongeveer mijn waarde rond de 70, 74 erbij het zeker van weten. En de rest is al Nou, best wel meuk. Verwacht ik nog een paar kaarten zoals die Levy neer en die. Ja, die hebben we dan net raken. Ik denk dat die wat inzakje, maar die doe haast die andere daar zeker. En ik verwacht dat die wel wat omhoog zal gaan. Maar dat hier. Uiteindelijk vind ik het net echt geweldig of zo. Union Carrier is leuk, maar Die altijd nog toevoeging. Dat is 4 keer. die hebben wel echt meerwaarde om voor die toevoegingen van jou. Ja, dat is Echt die special Dat is een guest goeie is wel, gast, ja. ongekend. nog meer aan. Konami, maar gewoon mooiere plaatjes, meisje. Dat is wel weer. Alles wat nou alleen nog mooi is met anime bezig. We hebben gewoon een normale monstergeer, die ik vroeger leuk weer. Zoals. Ja. Gewoon autobeurzen. Godverdomme. Hij is de motor dit er in. Akkebeurzer. We hadden hem net gekend. Akkebeurzer. Goed kaartje. Vanille al level 6. Wil je hem zelf nog pro's nemen en je hebt geen autobeurzen, hè? Ja, maar wat dit shot, die ken net Akkebeurzer unsubscribe. Minder heeft dit een heel mooi kaartje voor. Wat, Akkebeurzer? Ja. Minder vindt alles een mooi kaartje. Als ik een kaart ernaar en hij zei met een mooi kaartje. Ja, dat had er dan denk ik ook liggen. Dat is wel weer een goed naadje. Nou, dat was hem. Is dat hem? Ik denk het wel. Dat wordt jank. Mooi aan. Maar even recap. Kaart me een man. Die had dus zijn commentaar weer geweldig. Die weer perfect. Veel meer? Hij had jankt op Jan, hij had jankt op Konami. Was nou ergens op jank verder? Nee, ik ben niet jank. Ja, nou, dat snap ik. Ja. God, dit is 18 minuten, ik ben je al over de lijn om dit te uploaden. Welke vond je nou beter? Van Juster of van Joer? Van Juster, want Juster hier we nog weinig idee wat er in de box zou zitten. Dat is wel weer, ja. En we Juster gaan wel wel echt een prutter van hetzelfde jong van wat we Juster poelt hier. Ja. Echt heel prutter. Echt maar een paar dingen dat we toch van wat de fuck het is. Ik vind gewoon heel wat vreemde boxen, 3 keer Union Carrier. En één Anaconda. Ja, weet niet. Ik had het idee dat hetgene wat ik poel had beter weer uiteindelijk. Nou, we gaan even naar ons core speel zetten. Groeten. Yo.